Ik ben Willem-Hagen Hemstra en ik heb een kookvriesje zoekenlappen maken. En dat is wel lekker en het komt heel goed. En oh ja, ik ben al de zoekerij of zo west, toch? In Dan Worden en het vind ik wel leuk liedjes en nou der dingen maken of zo, de zoekerij of zo. Ik weet hoe dat nemen. Maar dat vind ik wel leuk en nee, weet ik niet. Hallo, ik ben Amber en ik ben vet. Wat we hebben geleerd in Dan Wonen. Hoe de mensen vroeger woonden, hoe ze hun werk moesten doen en het is nu heel anders in Friesland. En hoe ze vroeger koffie maakten. Auw! En hoe ze leefden.